december 15 al, pas op. December 15 jaar. 81. In 81 ben je getrouwd? Ja. Ik was erbij. Jij was erbij? Ik was erbij, ja. Ah ja. En daar kijken de kinderen ook altijd graag naar. Memeliharakan kamu. Hendaklah kiranya Tuhan menerangi kamu dengan wajahnya dan mengasihani kamu. Hoeveel mensen waren er van die 2000 man? 2000, ja. 2000 man. Het was een schitterende dag geweest, hè? Ja. Dacht het wel. En na afloop, wat werd er gezongen? Wat zingen ze dan aan het eind? Er werd gezongen, hè, aan het eind. Ja. Die avond. Ja, ja. Manicé, hè? Manicé. Wat zingen ze dan? Manicé? Manicé, Manicé. Zing even een paar regels ervan. Ach. Zing nou even. Manicé, Manicé. Ja, je kent het ook, ja, ja. Zo gaat het, ja. En ja, ga door nou. Soutalalu, Manicé. En dan? Tamba santandingan gula. Soutalalu, Manicé. Is het allemaal begonnen voor jou, Simon? Hier is het allemaal begonnen voor me. Ja. We lopen nou toevallig die kant op, maar in, maar in dat doel. Hier viel ik nog eerst nog, hè? Ja. Ajax PSV. Ja. Hier in dat doel, daar is hij gevallen. Nou, trouwens, je maakte er twee in die wedstrijd. Eerst voor zijn prachtige aanname. Ja. In één keer. Ja, ja. En de tweede, dan val je en dan komt hij lop. Ja. Krol. Arnezen, of Link natuurlijk. Taamata lopt. Oh! Simon Taamata. Ik vond dat plekje van Chola altijd leuk. Daar. Chola. Dat is die vak. De ene vak, dat is de Chola Link vak, hè? Ja. Dat is altijd, er zijn allemaal bepaalde mensen alleen maar voor Chola kwamen daar. Ja. Dat vond ik altijd leuk. Ja. Dat waren de echte liefhebbers. Dat waren de echte liefhebbers, ja. Zoals die kwamen voor de ene beweging. Juist. Ja, ja. Dat vond ik leuk. Heeft het Ajax-shirt jou altijd het mooiste gestaan, of niet? Dacht het wel. Dus het originele Ajax-shirtje. Ja? Juist. Je hebt nooit meer een mooie shirtje gehad, neem ik aan. Je hebt nog wel goed gevoetbald daarna, ja, dat wel. Ja, maar nooit zo niet. Nee, omdat het was een hele simpele shirt. Gewoon rood, wit en voor de rest niks. Niet met die, hier een witte band en een witte mouw en dan nog een rode streep erop. Nee. Gewoon. Gewoon. Zoals het hoort. Zoals het hoort. Zoals je het shirtje van Real Madrid ook mooi vond toen, helemaal wit. Zo moet het ontstaan. Maar ja, noem me de tijd mee. Zat ik nog bij jou thuis daar? Ergens onder luik of zo? Ik denk dat jij niet eens zoveel veranderd bent, Simon. Snor was weg. Of snor is weg. Ja. Had je toen een snor? Goh. Ja? Volgens mij heb je ook nog gezongen toen op de gitaar. Thinking of it.